veilig verkeer in Nederland. Wat doe je hier? Het Nijs-Kwalier is nu bij begonnen. Het is de bedoeling in samenwerking met gemeentes om dat overal aan te gaan. Van jongens, wees een beetje voorzichtig. We hebben jouw voorlichting op squallen. We doen verkeersdagen in samenwerking met en ambulance. Of dat is bekend met de squallen van Field. Maar dat is vrij breed en dat is dan nog naar je squallier als er bij squallen komen. We hebben de simulator. De simulator die kan wat betreft mijn mist, mijn gladheid, kan die dat alles simuleren. En dan kan je zien wat er gebeuren kan als de hut riest. Of wat dan ik maar. Wij hebben de ogentesten en de reactietesten. Daarin kan je meten van vooral mijn ben. Van hoe zit het met de eigen. Wij zijn net professioneel. Wij zeggen wel van jou wel advies van. Misschien mag je even teruggaan naar de opticien. Want het is net helemaal oké. Ben je hier voor het eerst? Wij zijn hier in Dokkum inderdaad voor het eerst en we ben ik heel groot uit aanzet dit keer. Want als je iets doet, maakt je goed, want ik ben ik vanuit. En ik ben net alleen nog van volletjes of helemaal net, want die leest ergens daar in de prullenbak. Lid Sjen, werd wij van Skinnen. Wat vind je ervan hier? Ja, het is wel gezellig. Ja? Ja. Wat heb je hier allemaal al gezien? Wel ja, ik ben hier net, ik heb hier bij de marine gekeken en ja, verder niet echt veel. En wat wil je nog meer zien dan hier? Nou, ik weet nog niet wat er te zien is, dus ik weet nog niet. Oh ja, bij de borstjes. En bijvoorbeeld de brandweer en de ambulance, vind je dat ook leuk? Ja, dat lijkt wel leuk, ja. Dat is heel interessant natuurlijk en leerzaam. Ja, heel erg. Je hebt hier al Krekdij in West, wat heb je hier jongen? We hadden de crashtenders jongen van de luchthaven, brandweer, we hadden ziekenauto's jongen. En vooral onze politiejongen die vindt de brandweer hartstikke mooi. Alleen nog nou zit er deze hele grote brandweerauto en dat vindt het toch wel heel spannend. Dus, toch wel een beetje eng. Het wat er net in, dat is toch wel heel eng inderdaad. Ja, dus, maar goed, dat tramsjongen dat is wel prachtig vanzelf. Ja. Dus de ben je wel helemaal gek van dit soort spel? De ben vindt het prachtig, vooral de jongste. En heb je er al wat jongen wat je interessant vond? Nou, ik vond de brandweer en sowieso het autovrak even knip, dat vind ik heel interessant. Helaas weer er nog net in, dit wat uitlezen cool. Maar dat lijkt me wel heel interessant om dat eens te zien. En voor de rest hopen we dat we iets knap waar houden. En dat we een noffe gedijden van maaien.